Vanaf het kruingedeelte ga ik de middenbaan invlechten. Verdeel het haar in 3 strengen. Er gaat steeds 1 streng over de andere heen. En aan iedere kant pak ik er een klein stukje bij. In de nek gaat het elastiek. En alle haren die over zijn, ga ik krullen met de krultang. Het gedeelte aan de bovenkant kam ik bij de aanzet licht tegen en dan maak ik er een losse 3 strengen vlecht in. Die zet ik vast met een schuifspeldje in de andere 3 strengen vlecht. Pak een pluk haar van de zijkant en maak daarin een 3 strengen vlecht. Probeer dit losjes te doen en eventueel nog wat breder maken door de plukken voorzichtig los te trekken. Ook deze vlecht zet ik vast in de vlecht die we als eerste gemaakt hebben. Aan de andere kant doe ik hetzelfde. Blijf dit steeds herhalen. Ook in het staartgedeelte maak ik een losse 3 strengen invlecht.
Onderin gaat een elastiekje en die verberg ik door een pluk haar om het elastiekje heen te doen, door de topsy-tail te halen en dan ook weer door het elastiek heen halen. Als laatste maak ik in de voorste lok ook een 3-strengen vlecht. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!